kabinet heeft besloten dat er weer beperkt bezoek in verpleeghuizen mogelijk gaat worden. LOC heeft daar de afgelopen weken, anderhalve maand, enorm veel reacties over binnengekregen. Honderden. Heel veel mensen die aangaven dat ze heel graag zouden willen dat er weer bezoek mogelijk is, ook al is het beperkt. Maar ook mensen die juist zeiden van alsjeblieft nog even niet, want het is te gevaarlijk. We hebben steeds geprobeerd om daar de nuances in te zoeken. Door een balans te vinden tussen veiligheid, maar ook de menselijke kant. Daarom hebben we gevraagd om maatwerk. Niet in één keer overal de deuren open, maar kijken met elkaar wat is er mogelijk. Zodat de cliëntenraad, de personeelsvertegenwoordiging, de arts en het management met elkaar kunnen kijken per verpleeghuis wat er mogelijk is. Met misschien als uitkomst de deuren nog dicht houden of wel een stukje openzetten en met elkaar bepalen onder welke voorwaarden. We hebben daar veel tijd in gestoken om dat uit te werken. Het is nu bekend dat het kabinet een besluit genomen heeft. Dat besluit houdt in dat er vanaf 11 mei op een beperkt aantal locaties bezoek mogelijk is. En onder een groot aantal voorwaarden, zoals voldoende beschermingsmateriaal aanwezig, maar ook kijkend hoeveel corona er is, dat er een paar weken geen corona in die locatie, in dat huis geweest is. 2 weken later zal dat uitgebreid worden en de tussentijd wordt gebruikt om te monitoren door de academische werkplaatsen, de universiteiten, in hoeverre het ook verantwoord is verder uit te breiden en op welke manier. En er zal ook steeds overleg zijn op welke manier dat gebeurt. Daar zit ook een rol voor de cliëntenraad in, want los van dat er landelijk bepaald is onder welke voorwaarden er überhaupt bezoek mag komen, zullen ook de cliëntenraad, de personeelsvertegenwoordiging, de arts en het management met elkaar moeten kijken wat er mogelijk is. En er zit een rol voor de GGD bij om te kijken wie er als eerste mag beginnen met de proef om te kijken van kunnen die deuren open en onder welke voorwaarden. En ook later zal de GGD daarbij betrokken zijn. Er komt een handreiking, ook voor cliëntenraden, die binnenkort beschikbaar zal zijn, hoe dat kan en ook wat de rol van de cliëntenraad daarbij is. Ook denk ik wel goed om even iets over het proces daar naartoe te vertellen, want het is niet zomaar tot stand gekomen. De minister De Jonge, die gaat over de corona in het kabinet, die heeft een adviesgroep samengesteld om te kijken van wat is er mogelijk. Die adviesgroep moest met name letten op het perspectief van de cliënten, van de organisatie, maar ook de ethische kanten van een openstelling. Ik mocht ook onderdeel uitmaken van die adviesgroep en heb daar steeds geprobeerd samen met anderen om tot een gedragen voorstel te komen waarbij we echt een balans zoeken tussen veiligheid en de menselijke kant. Uiteindelijk is het ook gelukt om daar gezamenlijk een voorstel voor te doen en afgelopen maandag heeft het zogenaamde Outbreak Management Team een advies gegeven aan het kabinet. En het kabinet heeft vandaag, woensdag, daar een besluit over genomen. We staan nu aan de start van het langzaam weer bezoek in verpleeghuizen toelaten. Dat is ook eng, want je weet niet wat precies de gevolgen daarvan zijn. We proberen dat steeds zo zorgvuldig mogelijk te doen met elkaar. Daarom is ook de wetenschap daar bijvoorbeeld bij aangehaakt. Aanbieders zijn er aangehaakt, het personeel en de cliënten, zodat we met elkaar steeds proberen om voorzichtige stappen te zetten om te zorgen dat mensen weer bij hun geliefden op bezoek kunnen, maar tegelijkertijd dat ook niet leidt tot heel veel nieuwe corona in de huizen. Dat is een wankel evenwicht en ik vind het ook spannend omdat het je hebt geen voorbeeld hoe dit eerder kon. Laten we met elkaar ook alert blijven hoe dat gaat. En we ontvangen ook als LOC heel graag signalen van cliëntenraden en anderen hoe het in de praktijk gaat. En uiteraard ondersteunen we daarbij. We zullen ook binnenkort een bijeenkomst organiseren digitaal voor cliëntenraden over de rol van cliëntenraden daarbij. En steeds proberen te volgen wat er gebeurt. Sterkte, en ik hoop dat we met elkaar toch weer kunnen zorgen dat geliefden elkaar kunnen zien en er op een veilige manier bezoek mogelijk is.